schutterie. En dan vind ik vind het wel, wat zou je schutterie heen nou mee doen? Want volgens mij is dat zo'n ding dat hier zo met de kop tussen zitten en volgens mij heb ik mijn oma nog wel eens in zo'n klima, zo'n... Grappig. Misschien om de mensen te drugen als ze in het... Misschien de koning van vorig jaar. Lang geleden. Ik zocht er toch net een rondrennen heen. De vraag is dan natuurlijk, hebben ze viers of hebben ze viers gehad? Goedemorgen. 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 Ah. Ik zo gordijnen komen hier. Stond geen nog net zo te zwaaien? Ja. Ik zo gordijnen komen. Zwaaien is dodelijk en wrijven helpt niet. Die komt genoeg. Ja, Goeiedag. goeiedag, Paul. Bas, Ja, dat weet ik. Oh. Ik kijk toch naar het programma. waar ziet je dat? Ja, dat ben ik. Wat is dit? Ja, hier is alles. Hier kent ze alles wat er neer besteedt niet hier. Dat is ongelooflijk. Oh, wacht eens even, want ik vroeg net Boete, mij af, hebben ze viers of hebben ze viers gehad? Nee, we moeten erop beginnen. Och, je moet nog beginnen? Ja. Dus we zien op tijd. Dus je ziet precies wat het is. Je kijkt nog kiezen wat je hier hebt. Dit zijn de lampjes voor het... Ja, daar beginnen we met dus met lampjes. Ja, maar wat, ik neem aan dat je, wat goed ga je doen, hè? Rommelmaat. Dat is een rommelmaat. Die organiseren we al 40 jaar. En dat is 44 en dat is voor een charterie. Cultuur in Limburg. Noem even de naam van de chatterie. Sint Martinus. Oet. Heur. Ja, dat is dat zien we. Al 40 jaar? Ja, doen we dat. 45 jaar? Ja. Hey, hi. Rinus. Bas, We hebben ons ook eens gesproken, de in Limburg hebben we ook eens gesproken, dat weet ik dat nog. zou zomaar kunnen. Ja, we zitten ook op De Nooie Limburg. De Nooie Limburg. Het overles. inderdaad. Maar, Maar dit is... maar is dit dan onmisbaar voor de chatterie? Ja. Als het gaat om inkomsten? Wie bij de chatterie komen 50 jaar geleden, had de chatterie niks. Nog niet aan de kromme nagel. En nu het terrein is van ons, de tuin is van ons, de bouw wat er staat. Als je wil kindje ook ben ik aan het kijken. Ja, we liepen net hier door het... Ja, maar dat bouwen dat is zo zuur. Nou snap ik ook waarom door Den Alden Hoordruger steeds. Ja, ik dacht, dat... wat het heeft met de schutterie te maken. Ja, dat is allemaal, dat krijgen we allemaal van. Uit de dorp. We gaan nu zaterdag, dat is traditie. Dat is de ene eindschutterie die gaat bij Noord-Diesel, maar wij gaan neven de deur voor, greep halen. En dat weten ze heur dat wij zaterdagmorgen, om 10 uur beginnen we het. En de mensen zitten daar aan de weg, of niet in de weg, maar die hebben dat klaar staan. En wij nemen dat met. En dat werd hier verkocht. Maar dat is voor de lui denk ik ook 10 keer leuker als dat ze langs de deur komt om te leuren voor geld. Ja, dat hebben we altijd gedaan, maar dat zijn we in uitgezet, joh, want dat is niet meer van deze tijd. Ja, maar dan sponsoren de mensen uit de dorp, sponsoren ook in materiële zin. En uiteindelijk is het hier weer een stukje gezelligheid, denk ik. Maar we hebben ook wel gereden wat niet verkocht wordt. Vorig jaar hebben we 3 containers afval. Ja, maar ja, dat wil die. Maar giet dat dan naar de stort? Ja. Of, Ja, dat wil echt niemand meer hebben. Nee, dat hebben we door 3 containers staan. En dan gaat dat in. Maar ja, wat overblijft, dat werd hier verkocht en dat is ons inkomsten. En dat is ieder jaar wel netjes. Dus dat doen we toch voor. Maar op een gegeven moment weten sommige mensen die die weten dat dat hier te doen is. Dus hoe laat begint dan de verkoop? Hier zijn voor de 6 oktober zijn hier, moet je je voorstellen, 1300 mensen lopen hier in de tent. Dus hebben we 1300, op een gegeven moment, ik sta altijd hier aan de lamp. Hè. Maar dan kijk ze over de ding, nou, stampvol. En ik zeg, waar komen ze vanaf? Hè? Maar ze komen gewoon naar dat spul. En dat is, ja, het mooie daarvan is eigenlijk, dat schommelen, wat zou nu in dat ding zitten? Weet jij dat? Zit er geen in? Ja, dat weet ik niet. Kijk maar, ik heb het nog niet afgehad. Vissen voor misschien? Ja, kijk maar, die zou je niet weten. Ja, dat denk ik. Dus, maar dat is altijd schoon, dat is allemaal te verkopen. Dat wist je. Nee, dat weet ik niet. Ja, als je nou zo'n doel openmaakt, dan zeggen ze, wat zit er eigenlijk in? Hè? En dat is net altijd
Sinterklaas hier. Weet je wel, dat je zo pakken. Dat is zo, wat zo eigenlijk hier in dat ding zit. Dan is het godverdomme, ja, nee, dat zit niet. Jawel, er zit wat in. Kijk. Ja, zo, kijk. Kijk, door, zit nog een alte... Een hoorelastiekje. Oh, elastiekje. Met maar het, Dukker vindt ze er ook, je weet. DNA van de vorige eigenaresse. Niet, maar er zit geen duur juwelen. Maar Dukker vindt ze er rijden en wil ze niet weten wat die mensen gewoon metgeven. Wij gewoon ook bijvoorbeeld in Heur, daar wordt de mensen het huis uit, die zijn bejaard. En de kinderen zitten dan met dat huis, dat moet leeg. En dan kun je het servies van de oma en dan kunt de chaterie, die werd gebeld, Paul of Rinus. Paul. En dan moeten we met een aanhanger gewoon naar de heen. En dan groeien we wel in zijn hoezer, ja. En die gooispullen die verkopen wij. En de rest, dat weet ik het even. Rinus, kom je dan ook wel eens krijt tegen waarvan je denkt van, wat hebben we nou dan weer, wat loopt? Dat zullen we je zo'n verhaal vertellen. Het vorig jaar gingen we ook op mensen het huis ontruimen die vrouw vertrok. En toen zei ze, er moet ook nog ergens een oude grammofoon staan. Ja. Hij kruipt in de kroepruimte. Loester. Hij kruipt in de kroepruimte. En er staat een koffer. Maar dan weet je dat het een naaimachine was. Dat is een oude naaimachine, zo zogen dat goed, van de bovenkant. Nu bleek daar een patafoon in te zitten. Een oud muziekinstrument met wasrollen. En dat had je die mensen gekocht in Zuid-Amerika. Ja. Wat is een patafoon? Dat is met een grote halen, weet je wel. Met maar niet met platen, maar met wasrollen. Met zo'n koperen tuit zit je aan, zo'n grote, weet je wel. Ja, van vroeger. Maar dat is dus heel zeldzaam? Ja, dat was van 1900. Dat was meer dan 100 jaar oud, 110 jaar oud. Maar is dat dan de hoofdprijs? Nou, dat kunt nu er zat immers van die jongens hier, die zitten ook met de telefoon en op internet, op de marktplaats. Oh, dus die hadden even gecheckt van... Ja, de marktplaats gezet is, zondagavond en zondagsmorgens belt er een op, ik kom daar kijken. Even later belt nog een andere. Ik kom uit Eindhoven en ik breng nu wegzetten en ik wil dat ding hebben. En ik bied er €600 voor. En dan kun je kijken en dat bedacht zich niet lang. En dan pakt je beurs en dan trekt €600 tevoorschijn. En dat soms voor de schatterie. Ja, voor de schatterie. Dat geluk hebben we. Door kruip onze Paul nog wel voor in de kroeg. Ja, zeker. Ja, dat is... En dat is ook het schoenen van dat verhaal. Hè. Kijk, we zijn al een beetje gepensioneerd. En ja, soms is dat wel een schoen. Ja, dat schoen natuurlijk, dat is natuurlijk heel erg. Maar ja, dat hoort er gewoon bij. Als je zaterdag komt, zit hij in de berg gereden. Ja, dat weet je niet weten, dan zit hij buiten. En dan moet het gaan goed gesorteerd worden, moet het gaan op die tafel komen. Maar wanneer heb je de... Want je zegt net, het is 6 oktober. Ja. Het is vandaag 24 september. Ja, we gaan nu zaterdag gewoon weer rond door het dorp, nu zaterdag. Dan kunt dat allemaal hier te liggen, dat spul dat kunt dan hier, daar hebben we dus plaats van gemaakt. En dan komen we daar met alle leden en die wijkt dus alle leden en die gaan dan allemaal opluizen. Is dat verplicht? Ja, maar ja. Dat is maar wel. Nee, daar komen mensen ook van buiten de vereniging en die vinden dat altijd schoon en die doen dat. Oh, pakken. En hierboven hebben we ook een verkoop met aanbod. Oh, echt zo'n... Ja. Deed dat goed, Ken? Ja, de wethouder, ja. Hebben we daarvoor. De lokale burgemeester uit dat Froos. De wethouder, ja, van de wethouder. Ja, dat kan goed kallen. De walraven, die kan goed, ja? Daar staat die boven op de buurt. En dat is onze, ja. En dat brengt je ook het meeste op eigenlijk. Maar ja, het spul wordt wel iedere keer minder, het niveau van het spul. Hè. Ja, dat is de kwaliteit gaat omleeg. Dus vroeger hadden we echt goede spullen die gewerkt, maar nu kun je meer van dit, van ja. Ja, het is dit en veel nog wat met me. Vroeger verkochten ze voor een naaimachine bijvoorbeeld. We begin begonnen, 40, 34 jaar geleden, had je misschien wel 20 naaimachines. Er stond een trapnaaimachine staan op een brie. Nu krijgen die haast niet meer, dat komt toch wel eens aan toe. Maar ook zo'n elektrische naaimachines. Onze buitenlandse vrienden die zijn daar verrukt op, hè. Ja. Die nemen dat met. Want die naaien nog? Ja, die naaien nog. Ja. Die wordt, en de buitenlandse vrienden, hè, die hebben ze door roestvries staan op pannen staan. Hè. En dan was je geloof het niet, als op de dag dat het open gaat. En dan gaat die poort open en dan lopen die 1000 man binnen. En dan zitten er onze vrienden, de buitenlandse vrienden.
Die rijden door die pannen heen. Maar dat is dus groot spul, hè. Dus dat het zienbaar is dat, ja, dat we wel wat doen zijn. Maar misschien moeten die wel eerder Ja, een euro ja. dat ze hem Die moeten nemen kunnen dat wel geven. met nou weer Ja, terug. die doen dat weer wel net. naar Want dat is, ja, als je die pannen zit zo, toch, ja goed, mijn vrouw zou zeggen, je gooit ze weer. Maar ja, dat is echt nog En wat giet er meer goed schoon? Schoon of heb je die niet veel? Ja, dat is... Stil, daar moeten we ook vanavond. Nee, dat is even, die geven ze wel meer. Maar ja, Kleier? er zijn ook, jawel, er zijn ook, die komen dus, mensen mogen zich voor een euro een ganse zak kleier metnemen. Doen een volle zak kleier erin en een euro. Nou is dat behoorlijk veel werk, hè? Ja, dat is wel. Die tent, hè? Ja, die is ook van ons. Die is zo zeggen dan. En dat is ook, ja, dat is ook weer een kans voor wat ik dat moet vertellen. Dat je kunt uit de tijd, De tafels zijn ook van ons, wat is dat? die tent die kunt uit de tijd van de varkens van de Mond en Kloos hier, daar komt die vanaf. Die boeren kosten in de tijd, dat is in de jaren Renaissance, zeg het. Ik weet niet. De vorige was het ook al een tent. Ja. Maar wie toen de eigenaar van die tent, daar had er nog meer. En deze worden niet zo gewild. En toen is er een boer geweest, die kost zijn varkens niet kwijt. Omdat de wat ze ziekte. Omdat de Mond en Kloos kosten ze niet afvuren. En toen hebben die varkens ingezeten in die tent. Was dat afgemaakt met de hekken. Niet hier op deze plaats, Nee, maar Ja, op die boerderie. Dus je hebt er varkens in gezet. Ja, dat is nu zijn er weer in. En bedankt, Rinus. Ja, maar toen hebben we die gekocht, en first hadden we die gekocht. En de eerste jaren stond hier natuurlijk wel een beetje, maar daar staan we er vanaf en we zijn er heel blij met, want dit is te schuur. En dan krijg je er een gezond kleurtje van, hè? Als je Ja. loopt. Nou ja, gezond. Het mooie is altijd als de dames zich het uitzoeken, dan hebben ze een kletje. Hè. En dan kijken ze naar de kleur, maar dat klopt niks van. Dat ziet, ik hoor de boer te lopen, wat ook. Dat is belangrijk, hè? Ja, dat is belangrijk, Ja. die kleur. Ja. Maar dat is eigenlijk dan, ja, die is puur alleen voor droogjes door, verder niks verder. Hey, maar is er nou ook nog een feestje hier in de tent? Nee, Als dan nee. alles... Nou is wel daar in de kantine. Dan Dan, wordt er wel een wat beer of een paar gedronken, ja. Met al die medewerkers die werden dan die dus. En dan wordt het gegeten. Dat zijn ook vrijwilligers, die kunnen dan een broodje met veel de kakpoot of zo krijgen, tassoep en ja, dan doe je dan weer dus met die gewerkt hebben dan, daar zit ik mee. En als het goed is de boonje kwijt ik erna om een uur of 4 is alles weg. Ja, dan komen we weer bijeen, dan de dag, weg.